Nou, we hebben natuurlijk gekeken naar deze wedstrijd, de DVS 33 tegen WVF. En ja, WVF eigenlijk toch een tegenstander waar je toch met hele grote cijfers van had moeten en kunnen winnen, Richard. Nou ja, uiteindelijk is het 5-2 geworden, dus de goals hebben we gelukkig op het einde nog wel gemaakt. Maar ja, ik denk vanaf het begin af aan zag je dat wij de betere ploeg waren. En dat zij ja, eigenlijk misschien alleen maar voor een punt kwamen. Maar ja, dan moet je geconcentreerd blijven en het baltempo hoog houden. Nou ja, goed, we hebben kansjes gehad. Alleen we moeten heel veel energie er elke keer insteken om die goal te maken. En dan maak je eigenlijk die 1-0. En eigenlijk de eerste, de beste aanval van hun, één lange bal eroverheen en hij ligt weer in het netje. Dus... Organisatie, kwestie van organisatie in de verdediging? Ja, nee, goed, het is weer een moment dat we gewoon even niet goed staan. Waardoor ze op het middenveld eigenlijk een vrije bal over de verdediging kunnen leggen. En ja, dan worden we er gewoon heel simpel uitgelopen. Wat hebben jullie in de rust besproken? Bespreekt Jan Veldhuizen dat dan zelf? Of pakt een van jullie het op, net als Arjen Robben bijvoorbeeld bij de WK? Nou, het is een beetje een combinatie van. Jan die zegt zijn ding. En nee, goed, er zijn wat spelers die wat dingen zeggen. En nou ja, een van die dingen is dat je gewoon rustig moet blijven. En het baltempo hoog moet houden, rond blijven spelen. En dat je zeker die kansen wel weer gaat krijgen. En nou ja, goed, die heb je ook weer gekregen. Dus. Hoe vond je het niveau van DVS 33? Kun je dat omschrijven? Ja, als je het vergelijkt met misschien met vorige week, oogt het misschien wat minder. Maar goed, dit is ook een ploeg die wel heel erg inzakte. Ja, dan is het gewoon heel lastig om de ruimtes te krijgen en de ruimtes te creëren. En dan, ja, kijk, als jij al gelijk naar 5 minuten 1-0 maakt en daarna 2-0, ja, dan loop je er misschien heel makkelijk overheen. En nu is het bij rust 1-1. En dan moet je weer volle bak die tweede helft in. En nou ja, goed, dan blijft het ook heel lang nog 1-1. En gelukkig word je dan geholpen met een penalty. Dus ja, al met al was het sowieso een terechte overwinning. Laat dat buiten kuif staan. Maar, dus, ja. Waren het terechte penalties in jouw ogen? Of kon je het ook niet zo goed zien? Nou ja, goed. Kijk, Mike die loopt in principe door. Die wordt gewoon iets vastgehouden. Ja, het is heel netjes dat hij gewoon in principe blijft staan. Maar ik denk als hij gaat liggen, mag er ook niks gezegd worden. Dus ik denk wel dat hij terecht is. En de eerste... Bovendien ging die aanval er toch in, gewoon? Ja, maar omdat hij gelijk buitenspel gaf, gaf hij de voordeel denk ik aan de penalty. Ik denk, nou ja, laat het dan gewoon een goal zijn. Maar goed. Nou, in ieder geval, de eerste 3 punten zijn binnen, Richard. Dat is toch een hele opluchting. En ook de eerste doelpunten, want dat begon toch langzamerhand een beetje ja, aan jullie te trekken. Nou ja, niet te trekken. Ik bedoel, in de voorbereiding hebben we ook steeds goals gemaakt. Vorige week zat het gewoon heel erg tegen. Ja, heb je een supergoeie wedstrijd gespeeld. Alleen, ja, het is alleen... En dat zullen we maandag ook weer kritisch moeten gaan bespreken, is dat je krijgt heel weinig kansen tegen, maar de kansen die je tegen krijgt zijn gelijk een goal. Dus ja, daar moeten we wel even heel kritisch naar kijken. En daar zit ik meer over in dan over dat we 5 goals hebben gemaakt. Want ik weet dat wij echt wel kunnen scoren, daar ligt het echt niet aan. Oké, Richard, bedankt voor dit interview. Heel goed weekend en gefeliciteerd met deze overwinning. Een van de nieuwe aanwinsten van DVS 33 is Christian van den Kamp. Heeft bij diverse clubs al diverse doelpunten gemaakt. Was vaak van beslissende betekenis voor de diverse clubs waar hij voor gespeeld heeft. En nu op een stand van 2-1 maak je toch de bevrijdende 3-1. Want met 2-1 kan er nog van alles en nog wat gebeuren, Christian. Ja, dat is wel heel lekker. En dan krijg je nou ja, 15 minuten om wat te laten zien. En dan, ja, die bal die komt goed. Ik kan hem goed meenemen. En dan gewoon die goal. Dus ja, voor mezelf een bevrijding. En volgens mij voor het team ook, dacht ik. Ja, toch nog even die goal tegen. Maar daarna dan pakken we het goed op, denk ik. Het was wel een heel leuke lopende aanval, hè? Waar jij dan het eindstation van was. Ja, inderdaad. Ja. Dat is wel even lekker. Hele goede bal van Okan. Voor de rest kan ik het helemaal niet meer voor de geest halen. Ja. Ik zorg dat ik op het laatste op de goede plek probeer te komen. Je was wel zielsgelukkig, denk ik, of niet? Ja, tuurlijk, daar was ik wel aan toe. Je krijgt maar een minuut of 15. En dan moet je toch, vorige week kreeg die kans ook, maak ik niet. Dat nam ik mezelf aardig kwalijk. Dus ja, dat is wel lekker als je hem dan nu wel maakt. Daar ben ik echt heel blij mee. Ik vond je verleden week ook al behoorlijk gretig invallen, moet ik zeggen. En dat moet ik je echt nageven. Want je bent natuurlijk gewend geweest om altijd in de basis te staan. Op eerste klasniveau, op hoofdklasniveau ook nog wel. En ja, dat zat er nu even niet in. En het feit dat je vecht voor je plekje, dat stemt mij in ieder geval wel heel tevreden. Ja, dat is ook het minste wat je kan doen. Ik bedoel, ja, het was best een teleurstelling vorige week dat ik niet speelde, voor mezelf.
En ja, die trainer maakt die keus. En ja, je kunt wel weer de pakken neergezitten. Maar ja, je moet het toch zelf gaan laten zien. En ja, gewoon keihard trainen. En die paar kansen die je krijgt, die moeten erin. Geniet je een beetje van het niveau van het veldspel van DVS? Ja, zeker. Zeker. Ik ben dat niet gewend. Ik heb vaak op een andere manier gespeeld. Reactief voetbal. Ja, veel meer reactievoetbal. En ik denk juist dat ik een speler nu bij DVS ben die als een van de weinigen een andere manier van voetbal heeft. En het kan soms op zulke momenten kan het soms wel lekker zijn, denk ik, als ploeg zijn. Dus ik ga gewoon op die manier proberen van waarde te zijn. Oké, hartstikke goed. Nou, je was vandaag in ieder geval van waarde. Ik wil je heel erg feliciteren met je eerste doelpunt en met de 3 punten. Ja, bedankt. Bedankt. Dames en heren, ik heb hier naast mij zitten, aan mijn linkerzijde, de trainer van WVF, Freddy Prins. Applaus. Smit, Prins, ja, Smit. Freddy Smit is het. Smit is een hele mooie achternaam. Ja, maar dat is het. Ja, Piet Smit, aangenaam. Ja, maar Freddy Prins is heel iemand anders. Ja, dat is heel iemand anders. Freddy Smit, sorry. Freddy Smit en aan de rechterkant Jan Veldhuizen. Applaus. Ja. Hallo. Ja, je mag. Ja. Oh, wat leuk. Wat fijn. Goed. WVF kwam hier met een strijdplan, neem ik aan. Ja. Wat was het strijdplan precies, Freddy? Het strijdplan was met name om niet zo ver in te zakken als vorige week tegen Flevo Boys. We hadden onze aanvoerder er weer bij op de 6e positie. En dan kunnen we al iets meer druk zetten vaak. Maar met name met de bedoeling om te proberen de 6e en de 8e positie van Jan van DVS uit te schakelen. Dat zijn, ik weet de nummers niet meer goed, maar Soykan volgens mij en die andere Koet. Ja. Dus jullie hadden je huiswerk gedaan? Ja, we hadden wel ons huiswerk gedaan vanuit een analyse. Dat hadden we ook op getraind. En ik moet zeggen, de eerste helft, die jongens die daar stonden, deden het redelijk goed. Alleen op de flanken waren de buitenspelers van DVS en zeker op rechts. De nummer 7 was ons duidelijk de baas. En daar kwam ook het meeste gevaar vandaan. Dus in die zin kwamen er weinig uit. En dan zag je in balbezit dat we eigenlijk, we konden echt 20 seconden de bal houden. Dat was heel moeilijk, moet ik zeggen. Ja, het was een bijna onvoorstelbare tussenstand, hè? Ruststand van 1-1. Voor jou ook onvoorstelbaar? Nou ja, weet je, als je kijkt naar de kansenverhoudingen, maar met name de veldverhouding. Hè, want de kansen misschien nog niet eens zoveel, maar wel echt de veldverhouding. Ja, dan was dat zeker verrassend. Maar we waren er wel heel blij mee. Dus daar hebben we in de rust ook over gesproken. Van hoe langer wij die 1-1 vasthouden, hoe moeilijker het wordt waarschijnlijk. Ik denk dat het niet meer doet. 1, 2, 3. Lichtschakelaar. Logisch. Ja, logisch. Ja, heel logisch. Nou ja, hoe langer je de 1-1 vasthoudt, hoe meer je vertrouwen krijgt dat Ermelo tegen de klok gaat voetballen. En hoe meer het vertrouwen bij ons groeit dat we hier toch een goed resultaat kunnen weghalen. Nou, we begonnen na de rust goed. We gaven tot aan die 20e minuut, denk ik, 1 kans weg van de Ruiter. Die de keeper pakte. En dat was het eigenlijk wel. En natuurlijk heeft DVS dat overwicht. Maar dat vond ik niet erg. Dat had ik wel verwacht. Nou ja, goed, en hij dan op die manier een penalty tegenkrijgt, waarvan DVS na de tijd tegen mij duidelijk zegt van we waren net zo verrast als jij, dan is dat wel een heel beslissend moment in de wedstrijd. En dan vind ik het jammer dat het op die manier voor ons uiteindelijk beslissend is. Kijk, de terechte winnaar qua voetbal is duidelijk, maar op dat moment dan heb je wel wat anders in gedachten en dat het op zo'n manier moet. Ja, kan ik me iets bij voorstellen. Toch vreemd dat het zo lang niet beslist was, deze wedstrijd. Dat het op een gegeven moment, 10 minuten voor tijd, gewoon nog 3-2 werd. Ja, dat zijn de dingen waar je een beetje pissig om maakt vandaag. Dat zitten met name, ze komen de eerste helft een keer voor de goal en de tweede helft een keer. En ze liggen allebei achter Daan. Kijk, we hebben natuurlijk een hartstikke goede keeper, maar hier kan hij heel erg weinig mee. En daar baal ik ongelooflijk van. Kijk, het aantal kansen vandaag, ja, dat zat wel snor. En, je schoot er vandaag ook nog eens een keer 5 in, daar ben je best blij mee. Maar ja, met name over die 2 doelpunten tegen, ja, daar ben je best pissig van. Ja. Het veldspel oogde met name in de eerste helft tegen Apeldoorn, denk ik, nog wat beter dan vandaag. Hier en daar stokte het wel wat, met name op het moment dat DVS op 1-1, of eigenlijk moet ik zeggen WVF, op 1-1 kwam. Toen sloopt er toch weer iets van onnauwkeurigheid ook in het spel. En vertrouwen ebte een beetje weg. Ja, je blijft natuurlijk ook even in die teleurstelling zitten. Dat zag je vorige week ook naar de 1-0. En dat hadden we vandaag eigenlijk ook alweer aan de andere kant. Ik denk van joh,
Het is een ongelofelijke ruststand, laten we dat voorop stellen. Want we raken volgens mij nog 2 keer de paal ook. 3 keer, waarvan eentje een goal. En dan, dan doe je jezelf eigenlijk gewoon tekort. En die penalty was inderdaad vrij makkelijk gegeven. Dat klopt. En, alleen dat zal ons ook overkomen. Ik was er in ieder geval wel blij mee. En ik vond het ook echt een glaszuivere strafschop. Laten we dat voorop stellen. Dat is in ieder geval duidelijk. Je zat er ook beter voor. Hij zat er beter voor, ja. Oké. Okay. Je hebt wel 2 spitsen die scoren, hè? Kardag en in de eerste... Juxelen. Ja, nou, zeker. Ozan die heeft... We hebben wat moeite om Ozan in ons team te passen. En dat was vandaag ook een keuze om zonder Ozan te beginnen. Dat zal natuurlijk een teleurstelling zijn. Maar we moeten eerst werken aan vastigheid. We moeten werken aan wennen aan de hoofdklasse. En dat is Mouhidin, die heel goed traint. Dat is een jongen die net uit de A1 komt. Dus die mocht zijn basisdebuut maken. En ik moet zeggen dat hij, wat mij betreft, hartstikke goed. Want hij stond best wel vaak alleen. Maar hij is een sterke jongen. En ik was heel blij te zien met de ontwikkeling die hij heeft. Ja, goed. En ze schieten allebei een bal erin. Dus dat is mooi natuurlijk. Dus dat geeft wel vertrouwen. Ja, goed. In de tweede helft na de 2-1. De 3-1 vond ik... Daar zie je het verschil tussen ervaring die de centrumverdedigers van DVS hebben. Die eigenlijk nooit het centrum loslaten. Terwijl ik met mijn spelers erover heb, ja, dat centrum moet je ook echt vasthouden. Dan zie je in dit geval mijn centrumverdediger uitstappen, uitgespeeld worden. En de hele boel ligt open. Ja, dat zijn dingen die wij nog weer moeten leren. En daar worden we hard voor gestraft op dit moment. Maar goed, als we maar zien dat we blijven ontwikkelen, dan zullen we ook onze punten wel gaan halen. Ja, je moet natuurlijk als trainer altijd hartstikke positief blijven. Maar je hebt natuurlijk wel 2 wedstrijden achter de rug nu in de hoofdklasse C. En dat is toch een beetje een hard gelach, Freddy. Met die mooie achternaam Smit. Ja, maar goed, kijk, we weten ons programma. Hè? Daar hebben we er van de week nog even over gesproken. Hè? We betreffen Flevo Boys, Ermelo, nu Harkema, Excelsior, ACV en Stappost. Ja, ik denk dat ik bijna voor een debutant bijna sterker had je niet kunnen starten. Hè? En dan zou je na 6 wedstrijden, wat ik absoluut niet hoop, met 0 punten kunnen staan. En dan moet je je dus ook alleen maar richten met elkaar op beter worden en ontwikkelen. En iedereen zo fit mogelijk krijgen om daarna wel die punten te gaan halen. En het liefst pakken we ze nu alvast mee natuurlijk. Maar het is wel iets wat we vooraf weten en waar we mee aan het werk moeten. Dus dat doen we ook. Oké. Okay. Ik heb zelf net Christian van der Kamp geïnterviewd voor DVS TV. En hij was zielsgelukkig. Dat kun je je wel voorstellen, denk ik, Jan. Ja, dat klopt. Ik heb in de voorbespreking ook een vies woord gebruikt. Wat met name toepassing had op Christian. Dat is een jongen die... enorm opgewonden de 16 inkomt. Ik heb het platte woord gebruikt. Dat snappen voetballers vaak wat beter. En dat zag je ook op het moment dat hij inval. Hij was behoorlijk opgewonden toen hij die 16 instormde. En dan ben ik ook blij dat zo'n jongen zo'n goal maakt natuurlijk. Het is een jongen die keihard werkt en die nieuw is bij de club. Dus het is hem van harte gegund en ons ook. Misschien had je hem in mijn ogen een kwartiertje eerder in kunnen brengen. Dan had hij er volgens mij nog 2 meer ingeschoten. Denk ik niet, Jan? Dat komt omdat jij verslaggever bent. Dus nee. En jij trainer, hè? Ja, ik doe dat in overleg. Oh, er zit er iemand tegen die knop aan. Dat doe je zelf, hè? Knoppen? Ja. Oh ja, oké. Okay. Nee, ik doe dat in samenspraak met John. En wij overleggen hoe en wanneer we willen wisselen. En soms pakt het goed uit, soms niet. Christian viel prima in en daar zijn we hartstikke blij mee. Maar wij zijn sowieso blij met de jongens die we kunnen brengen. Want we hebben sterk het idee dat je daar nooit slechter van wordt. Je mag blijven overleggen met John, maar ze nu dan ook gewoon naar mij blijven luisteren, want daar leer je wel heel veel van. Dan moet je me wel wat in mijn kontzak stoppen, dan overleggen we. Dat is goed. Dat is goed, Jan. Ik wil jullie heel erg hartelijk danken, Freddy Smit. Ontzettend veel succes. Dank volgende week tegen. Harkema. Heel veel succes. Herenkiet. Thuis. Thuis. Ja. Oké, okay. Veel succes. Dank je wel. Hartstikke mooi. Jan, jij ook. Veel succes volgende week. SVZW, hè? Ja, altijd lastig. Oké, we gaan ervoor. Oké, bedankt voor de aandacht.